Vader Guru Marisola, diesen 14. September, klok 10 Mars. Wir sind wel vrij met je danken, is Gottes woord. We doen een klein beetje een pauze nemen van het boek Matthäus, bij de nächste Ostertijd. Van der waar we vertalen van wählen. Zullen we wählen, oder zullen we niet? Wel vrij. Ik wens je nog maar een goede dag. Dankzij voor aanschalten hier op 1250 KIKZ. Loten op YouTube, wat über WhatsApp status te vinden zijn. En dan check je dat wellicht wieder. God zijn woord is vrij. Ik geef dat umsonst uit. Weet je waarom? Want ik heb het umsonst gekregen. Mir is veel te goed geholpen worden. En zo ik kan een grote lief voor Jezus Christus en zijn woord met te delen. En mensen weten te laten. Dat is niet dien streven, dat is niet dien Jepol, dat is niet dien schweit en dien troon wat die de zaligheid verdient, wenn die jetlich te verdient. Dat is zijn lijf en zijn genood en zijn werk op Golgotha, wo hij dat al alle betoeld heeft, wat ons de erlezing brengt. Amen to that, niet zo? So ik wil een klein beetje zijn dat we het boek Matthäus gaan we nu nemen en de Kreuzigung. We worden in Matthäus 28 zijn bij het laatste avondmaal en dan wo aan verrood wordt van Judas, wo aan gekreuzigd wordt en wo hij waar afstaat. En zo we worden een klein beetje een pauze nemen en dan worden we de nächste Ostertijd. En de 25, zo der Herr wil en we leven, zeg ik al, is niet zo. Dan worden we dat bekijken während der Ostertijd, während de tijd wat Ostern is, en dan worden we dat boek Matthäus fertig maken. Ik wil van nu tot dan vielleicht een ander boek ontvangen, oder ook verschiedene thema's verhandelen wat te doen hebben met ons leven, met onze wereld, en zo verder. So vandaag hebben we een thema van wählen. Dit is een wohljaar, wenigstens in dit land waar ik ben. Die steeds have alle 4 jaar een wohl. En dat zijn einfach alle 2 jaar. En de tussentijd, zum Beispiel in de 26, wat waren de wohl zijn voor Congress en voor de andere stufe van de regering. Over alle 4 jaar doen we hier steeds een president wählen. Mijn persoonlijke gedanken is, ik wens meest de verfechter van de states hadden het zo gepland als Mexico. Mexico deed alle 6 jaar wählen en dan kon de bloß eenmaal noemen, de president. Wegen mich spät ik zo, in de States kon de president 2 maal noemen, 4 jaar en 4 jaar. Die moet je voor de tweede 4 jaar waar frisch neergewählt. Het spät ik zo, der is bloß einmal bekemmert, vertieft met, wo kan ik frisch neergewählt worden. Wem kan ik tevreden stellen. Dat is bloß een eeuwige campagne, een eternal campaign. En zo dat is bloß mijn persoonlijke gedanken. De vrouw wat ik vandaag wel met ons te perferen is, zullen ik nu wählen en de wohl voor dit jaar. Wel, ik verstehe, viele kennen nicht, vielleicht wegen Papieren Sachen, ze haben noch nicht Bürgerschaft. Weet je wat een Bürgerschaft is? Dat namen we op Engels citizenship. Maar wanneer die koos wählen, de vrouw is dan als een Mennonit, zus die wählen. Weet je, viele deiner en viele kerken würden sagen, nee. En ze hebben ook ihre Ursachen dafür, en ik kon het ook verstaan. Ik wil het niet verraten. Ze würden sagen, dat waar we teruggaan in Menno Siemens zijn leer, daar wordt Menno Siemens geleerd hebben, dat we zijn niet part van de wereld, en we doen niet deelnemen aan de wereld. En de zaken van de staat, en de zaken van de Estado, de state, dat zeggen we op Engels, de regering, dat is wereld. En we als christen, en we als Mennoniten-christen, hebben niets met de wereld te doen. En zo nu wil ik dat een klein beetje bekijken. Wat wordt Menno Siemens vandaag zijn aan de 2024? Want Menno Siemens wie immer so wat sehr verab weer met zijn leer. Op Engels würde zijn, hij weer een radical. Hij weer rijdt hem niet over deel brengt, wat nog geen ongedacht had, wat gleich sehr veel moed bracht. Zum Beispiel, hij weer sehr veel kinderen in de school houden,
wenigstens sterk de 8e klas. En dat weer te die tijd zeer wat niet, zeer wat vreemd. Hij weer voor weerloosheid, en dat weer wat niet, dat weer wat vreemd. En hij weer ook jeng, dat we niet zo'n deelnemen aan de wereldzaken. Nu als de vrouw dan, en wat van de wereld leeft men Siemens, en wat van de wereld leeft wie van daar. Men Siemens leeft in een tijd waar bloos koningss werden, konings en koningin, en die weer keine bol. Te die tijd werd het niet gewählt. Dat democratische systeem, dat kwam wel in de 1776 eventueel, als de Vertreter van de staat zich einig waren, dat de staat wil vrij zijn van Engeland, en de staat wordt zelfs de mensen het draag geven te wählen. En zo nu als dan de vrouw, wat van land hebben nu, wat wird men Siemens van der zijn? Ik even neem te zijn, dat men Siemens wird van der zijn, dat we leven in een land waar ik du de regering heeten. Waarom? Wenn ik du dan entscheiden wer een man komt als een leraar. Als het nu alle 100% fertig en volop, dat wordt niet zijn. Dat is van mensen gerand. We zullen bij veel dollar beten voor dat, we vielleicht fertig doen. Aber men Siemens wird sein, die wohnen in een land waar je de regering zijn, je kan dingen aanstellen met je wil, dan zul je wählen. Dat is wat ik geloof wat men Siemens wird zijn. Wegen, ik hou me aan 2 versen. Ik hou me aan de vers in Psalm 97 vers 10, waar het zegt, die wat een lijf hebben voor God, hosten dat bij ze. Op Engels würde zijn, those who love the Lord hate evil. En zo, wenn de goede mensen thuis blijven en niet wählen, kan de eierrechtigheid niet op eenmaal overhand nemen. Dus is het nu al zeer wel. Zo, Psalm 97 hier nog eenmaal zegt, die wat God leven, hosten dat bij ze. En dan is hier nog een vers, wat zeer sterk is, en zeer te mij deed, dat zegt in Jacobus, kapitel 5, vers 17, die werden weit Gode te doen, en dat niet voor den als het zin. Dat moet ik nog eenmaal zijn. Die werden weit Gode te doen, en dat niet voor den als het zin. Zo, wenn er 2 kandidaten zijn, en einer is beter als de andere, zullen we Christen niet dan voor dat betere wil. Ik zeg nu niet dat we alles ondersteunen wat de kandidaat deed. Ik weet, we hebben een kandidaat wat ten drade moet bevrijd is. We hebben een kandidaat wat de zeer is voor dat kinderen zullen gaan op te nemen. En als zeer voor dat het linkse kan zal meer recht hebben. En zo, nu moeten we dan entscheiden, wanneer is beter. Wat ik voor mij had er klaar wie beter is, en ik wil wählen in november. En mijn vrouw wat ook. Ik zeg hier niet om zijn voor wem je wählen zal, en ik wil hier niet meer noemen opnemen. Mijn vrouw is bloos, zal wie wählen? Wel, wie Dietsche hebben nog immer gewählt. Heb je man gedacht? En de kerk, dat we te zeggen alles wählen. We wählen voor onze leraar, we wählen voor onze diakon, we wählen sogar wat van het klier de gevorfd zal worden. Mij valt bij, eerst einmal in de kerk waar we wählen, de hadden bijkomen tegen een vrouw als ze kunnen een lader kijken. Ik geloof de lader weer vielleicht $75. En dan zijn de schriften, de minutes, dat de wordt van gereed, en dan wordt gewählt, en dan weer de antwoord ja, dat bijkomen tegen kunnen een lader kijken. Mij kent dat een beetje overdreven voor, dat ze zich niet maar wielen staat, maar dat wordt gewählt. En zo, wie die zijn het al gewend, wie wählen in onze kerk. Wie wählen wo het geld zal gaan, onze leider. En wie wählen commentaarlieden en wie zijn het gewend wählen. En zo, dan zullen we nog ons bekend zijn. En du ook zul je gebedsval wählen. En God vragen, wat is je de beste weg? Wem bist du? Dan met een guldig gewissen wählen. We hebben gewählt in onze dorpen. We hebben Schulsachen. De Heavy soll gefixt. Wer soll nu naar Mexico City fahren? Er wordt immer gewählt. Wir haben noch immer gewählt in onze dorpszaken. En zo, nu zijn we in dit grote dorp, wat zich hier naam te steeds. En ik geloof dat we zullen wählen. We zullen, de stad, ik hoor het maar klaar. En als ik op was, dan wordt het geleerd dat we dat niet wählen, wegen dat staatszaken, dat weltzaken. En we zullen leven beten dat de woelbedrag uitvalt. Dat is 100% zo. Maar weet je wat ik nu denk? Dat eerst beten, dan voor wählen, dan door waar beten.
Und du hast jemand gesagt, wenn die nicht wählen lässt, dann hast du nicht das Recht zu grünzen oder zu klären. Das wird was es so sein, nicht so? Wir stehen von besiegt und kritisieren und weiten besser. Aber haben wir ans Port getan? So, du beten, dann du wählen, dann du war beten. Und ich weiß, wir können nicht alle wählen. Der verdient, was nicht wählen kann, dann du je da wird beten. Weil es wird reich uitvallen. Weil Gott sein Mensch wird dann kommen. Und jemand wird sagen, well, der wird dann kommen, dass allemaal Gott sein Willen gewas, wegen Paulus redet gefahren, dass wir sollen gehorsam sein zu der Odigkeit, wenn der wird auf den Thron sitzen, wir sind der Heiligkeit von Gott. Jo, das ist so. Gott kann nicht führen, aber als das geschrieben wird, dann wir noch keinen wählen. Dann werden wir dann noch keinen, wie gewöhnlich an das neue geboren, den wird uitgelesen von den vorigen Lehrern. Aber wir wohnen in einem Land, wo du das Recht haben zu wählen. Mir fällt bei, als das Hospital hier in Seminole mal wählen deed, als ze kunnen niet het hospital bouwen. Dat ging dan durch, dat had met $140 miljoen te doen. En weet je hoeveel meer de gewählt hadden als nee? Dat waren 31. So 30 Menschen hadden dat Recht door te zijn, als $140 miljoen ging te verbruiken. En dan ging je de tax naar huis. So wählen ist wichtig, besonders in den lokalen Sachen, so wie in Dorf, in der Stadt, in der Stadt, aber besonders nie in das Land. So, zum Schluss, Psalm 97, 10 sagt, wer Gott leift, der hast das bei sich. Und Jakobus 4,17 sagt, wer der weit Gute zu tun und der das nicht, für den ist es Sinn. Mein Mut zu sprechen ist, du registrieren zu wählen, und dann du beten, dann vorwählen, und du weiter beten. Muss Gott ihn segnen, und muss Gott sein Wort segnen. Das sind meine Gedanken, das darf nicht deine Gedanken sein, und muss Gott uns vereinigen und zubringen, wenn wir sind Brüder und Schwestern im Herrn. Gottes Segen.